Wat zit je nou te sippen? Ja, Eva heeft het uitgemaakt. Hè? Ja, ik ben te onhandig, ik ben niet goed in gym. En nu is ze verliefd op die Kai. Kai? Die sukkel met die stekels? Ja, tijdens slagbal slaat hij altijd keihard de bal over het dak van school heen. Hij is gewoon supersterk. Ja, je bent zoals je bent. Kijk, sommige dingen zitten gewoon in je DNA. Daar kan je niks aan doen. Wat bedoel je? Nou, neem je vader. Die heeft ook helemaal geen spierballen. Nou zeg, wat zijn dit dan hier, hè? De ballen in mijn soep zijn groter. Oké. Oh, maar wie werd vroeger altijd als laatst gekozen bij gym? Ho. Niet als ik zelf mocht kiezen. Oké, dus dankzij jullie DNA heb ik nu geen spierballen... en ben ik vet slecht in gym. Nou, bedankt. Ik zeg wel tegen Eva dat het niet mijn schuld is. Maar kijk, je vader is ook heel grappig. En hij heeft kuiltjes in zijn wangen als hij lacht. Hij kan een boekenkast op maat in elkaar zetten. Je moeder is heel slim. En in de zomer krijgt ze van die leuke sproetjes. En ze kan wel 100 gedichten uit haar hoofd. En dat zijn allemaal heel leuke dingen die ook in jouw DNA zitten. En geloof mij, er zijn heel wat meiden die dat een mooi pakketje vinden, jongen. Mag ik een teltje? Ja, dat mooie dikke haar, dat heb je van je moeder. Beide handen, van mij. En die mooie blauwgroene ogen heb jij ook van mij. Oh, en waar zijn die mooie blauwgroene ogen zonder die lange wimpers? Van mij. Thanks, de boodschap is overgekomen. Je hebt mijn mooie handen. Ja, we hebben het door. Talenklommel, van mij. Mijn muzikaliteit. Dat ze zo nuchter is, net als ik. Nou, dat opschepperige gedrag hebben we in ieder geval niet geërfd. Ik hoop het niet, zeg. Mijn intelligentie. Grote voeten heeft hij van mij. De lichte tred heeft ze dan weer van mij. Gladde huid van mij.